Pino, wat lees je? Niks bijzonders. Is het niet een flyer voor de zondagauditie? Wow, welke auditie? Audities? Mira, dat is fantastisch. Je moet meedoen met die gouden stem van jou. Ik heb gehoord dat Johnny meegaat. Johnny! Pino, je moet gaan meedoen! Wie is Johnny? Johnny! Niet alleen Johnny gaat meedoen, je kan ook 100.000 gulden winnen. Zo, dat is veel geld. Ik ben nu het inschrijfformulier aan het invullen. Ze is het inschrijfformulier aan het invullen. 3, 2, 1. Oeps, verzonden. Doe de groetjes aan Johnny. Ik ga het proberen. Yay!